Ja, ik heb het idee van, nou ja, er komt weer zo'n cultureel project rond. Wat boppen op oren cultuur dingen komt te lezen. Wordt extra geld in stutsen en wat smiet het op van Friesland. Misschien vleren ze weer safvolle mensen uit de Ronestad in. Die het geld opstrikken en dan nooit iets weer verdwijnen. En dan blijven wij maar de schillen en de dozen hoor. Ik weet net of dat terjocht weer. Ik had een keer met mijn studenten een college gehouden over de culturele haardstad 2018. En daar had ik interviews aannemen laten. En de studenten waren onder enthousiaster door het idee als ik zelfs. Maar ik denk dat eigenlijk de belangrijkste reden waarom ik meer het idee kreeg van, maar verrek, dit is toch wel een heel belangrijk project voor Friesland. Dat komt van het laatste jaar hier. En dat is begonnen dat ik een keer in de Blokhuis Platte weer, met het bureau zit van culturele haardstad. En daar praat hij met het management, zeg maar. Daar heeft ik wat nieuwe meest kunnen lutsen. En ik vond dat zie ik eigenlijk nog nooit opmerken in Friesland. Ik vind die Blokhuis Platte, dat vind ik geweldig. Dat daar in zo'n gevangenis, dat er alle hier keusters komen te zitten, dan liet ze bedrijfjes. Dus dat jou toch wel een energiek gevoel. En B, voel mij op hoe professioneel als in één keer die culturele haardstad sterf hem opstelde. Dat wie een echt hele goede meisken die ik dat zien had. Dus ja, daar had ik me doen wat in verdiept. En toen hadden ze me vregen van, nou ja, daar best historicus en daar wist wel wat van Friesland oud. Formulier dono is wat binnen de grote problemen. Als het uit de cultuurwijs juist naar Friesland. Nou, daar had ik toen mijn best wat verdiend. En ja, dat is ik een onderdeel worden van het bidboek, denk ik. Maar wat binnen dan de bedreigings van Friesland? Werd gauw een oplossing voor komen, Maat? Nou, ik denk net dat het over bedreigings praten was. Ik denk dat het over kosten praten was. Maar die kosten die mast wel zien in het licht van de problemen, de urgenties, de urgencies, willen ze dan in Brussel jaren, dat Friesland mee zit. Nou, een urgentie in Friesland is dat wij onze eigen minderheidscultuur, dat is mijn vak ik een beetje tegenwoordig, hoogleraar Fries. Dat is als dat op een Europese schaal beslist, is dat een middelgrote minderheidscultuur, maar zelfs 450.000 Friespraters. Die hebben eigen taal, die vormen een taalmeerskip. Maar die zijn in Europees verband lang net zichtbaar genoeg. En die zichtbaarheid is net alleen van dat elke keer weet iemand van, nou ja, die Friesen praten Fries. Maar die zichtbaarheid houdt ik in dat je gebruik maakt kennen van Europese financiële middelen, om maar eens wat te nemen, om met die taal om te gaan. Hè? Culturele haardstad is eigenlijk een middel om een goede toekomst voor Friesland mag het zo zien? Ja, ik denk het wel. Dat cultuur is de manier waarop wij mooi hier leven en hoe wij zelfs ik belibje. Dus hoe wij dat zien joggen. En wij joggen er in Friesland, over het algemeen, je kunt zeggen van die minderheidscultuur van us, daar ben we heel grutskop. En wat is het toch fantastisch dat wij Friespraters binnen en wat hebben wij het toch goed mee hoor. Want ik denk dat ik heel bazaal een soort van, dat minderwaardigheidsgevoel toch wel in Friesen zit. Er komt een Nederlander in een cel met Friesen en voortdurend schakelt elke keer een uur op het Nederlands, de standaard voorbeeld. En ja, dat gevoel mag feitelijk, dat mag omkeren. Dat je echt weer grutskust en zelfvertrouwen krijgt in die eigen cultuur. En dat dorst door die cultuur in Europees verband te presenteren. Als wij joggen naar het oerheidsbeleid omgaande cultuur tegenwoordig, dan zeggen wij dat de oerhiet hem er heel bot uit waarom loopt. Daar had een nachtwaker staat, nemen ze dat. Dus wij hoeven helemaal net om cultuur te dwan, dat moet de maatschappij zelfs dwan. Friese cultuur is van een heel groot pad subsidieerde cultuur. En dat laat zien dat er een probleem ontstaan is. En wij moeten dus zorgen dat wij op een meer ondernemende manier met onze cultuur omgaan. En die onderneming,
de ondernemingslust, ja, dat is toch een lust die wij richting Europa, daar gaan wij lezen kansen, om daar wat mee te doen. En dat bidboek dat doet er voorstellen daar. Ja, dat hadden jouw een 40-tal projecten. Hè. Het idee is dat cultuur eigenlijk zijn middel is om de maatschappij zelf te verhoren. Dus om ik al hier maatschappelijke problemen zichtbaar te maken, oplossingen ervan te bedenken. En dat doe je dan met hulp van keuzers. Hè. Ja. Maar is dat een goede manier, zeg maar? Nou, ik zal die voorbeeld, Jan, dat is het project van Teunis Piersma, de bioloog, koning van de Graide. Dat is op hemzelf, Teunis die zei het altijd zelfs af van, nou ja, je hebben in Friesland hield niet meer een biodiversiteit van 2, gas en kei. En van het oren is er niks meer, je hebt verdiend. En de koning van de Graide, de Skriers, die nooit rek uit, want er is geen plak meer voor hem. En als Teunis dat op zijn wetenschappelijke manier vertellen zou, dan zou er maar een heel iets publiek bij bereiken. Wat had hij dient? Hij had Sietse Pruksma, een muzikus, had er vregen van, doe nou een paar optredens met mij. En dat maakt het zo'n indruk dat jou niet een keer zo'n nij effect over zo'n project, dat ik volle meer toedringt naar de meesten. Je moet feitelijk een heger doel hebben om mee een keer te werken. Kijk, het ik als we in 2000 hebben we zeg maar 2000 gehad, al die emigranten die het weer kwamen, dat wie eenmalig, dat wie één keer en wat we hier doen is eigenlijk beziekje om diezelfde energie los te maken bij de weesken, maar dan voor een langere periode, want het culturele haardstad best in 2018, maar wij moeten er eerst nog hinnen en er weer al hier dingen organiseren. En wij moeten daarna excellen, dat is een onderdeel van zo'n project, dat er echt wat verloren is. Dus wij binnen een heel aantal jaren ben wij on the gong, maar een hele lange onversterdentocht, zo zeggen ze keren, dat wij de schouders eronder zetten moeten. Ja. En dat positivisme, dat was al zoals van dat zo goed wezen van de mierskip. Ja, absoluut. De centrale term waarmee Friesland hem of Leeuwarden hem aanmeldt in Brussel is mierskip. En er is in elk kind, dat weet ik, mierskip en dan is dat ik wel wat specifiek Friesk. Er is, kom op het dorpen en het verenigingsleven bloeit er. En elke keer doet wat van de verenigingen. Ze zit op de muziek of ze zit op het toneel of de iepenloftspullen. Maar dat haast ik in het bedrijfsleven, haast die dat mierskipsdenken met de coöperatiegedachte, de coöperatieve zuivelfabrieken of Achmea, wat ik uit een coöperatie voortkomt. En dat idee van mierskip, dat staat centraal in culturele haardstad 2018. Die mierskip moet eigenlijk de 21e eeuw ingebracht worden. En die moet leven en die moet weer krachtig maken worden en die moet werken. Werd toch best ervan uitgezogen dat wij een komers maken? Omdat wij meer als de orenkandidaten binnen Maastricht, Den Haag, Utrecht en Brabantstad, zullen we maar zeggen. Omdat wij meer als die kandidaten inzetten op cultuur met een Lietsesee. Dus wij adresseren uw maatschappelijke problemen in termen van cultuur. Doen wij meer als zij. En wij hebben de unieke combinatie van dat wij meer uit het platteland wij en meer uit de ecologie wij. Dus denken. Dus dat lees ik problemen. Dus voor u is Bigelix Leeuwarden ik haardstad van het waard. En dat maakt het, die combinatie van factoren maakt het dat wij toch een heel oren kandidaat binnen als die orenfjouwer. Maar we moeten eerst vanzelfs op twattalcenten komen. Hè? Nee, maar die sceptici die zeggen van ja, maar die orensteden die steken de twakken ze volle yield in. Dan ben je bijvoorbeeld al kansloos. Nee, het is net weer. In Brussel yield less is more. Maar hoe minder middels als het realiseren kiest, hoe meer kansen het hast. Door die oren dat dan? Misschien wat ik weet. Ja, waarom riet hier in een Rolls Royce en de oren in de Fiat? Hè? Friesland had gewoon een goede kans als het vergelijkt is met de orenkandidaten. En wij moeten nu, als meesten uit Friesland zelfs, moeten wij de schouders er onder zetten. Dat vergroot het uw kosten net alleen om het te worden, maar ik om voor uzelf en uw eigen Friese maatschappij
nieuwe kosten te creëren. Hè. Dus ik als zo'n we het net worden, dan nog is die energie net wijsmieten die wij er nou in steken. Er is een soort, hoe neem je dat, ruis omheen en heen en west. Dat heeft het project net echt goed die je nog nodig. Nee, dat is, ja, in een cultureel, feitelijk ligt dat heel mooi zien in hokker cultureel klimaat wij in Friesland staan. Dat het toch een beetje is wat verder skuren neemt kreeuwerij en lietsbedrijf. Dus de jittikpissers en de kritiekasters die binnen hier machtig als de miggen. Maar hebben ze net gelijk? Ja, ze komen net aan de kern, vind ik. Ik vind dus, als je vanzelf alles kist uitkrijgen. En dan kun je zeggen van die plannen binnen het genoeg uitontwikkelen. Dan kun je zeggen van waar betekent het nou in de vrede om een Duitse cruise van 150 meter? Ik weet net eens of het in het bidboek staat, ik geloof net. Ja. Dus, dus dat is alweer mogelijk. Maar wat net bestreden is dat er een noodzaak is om een wat hoger ideaal te formuleren dat u de toekomst inbrengen kan. En dat zit echt in dit bidboek. Dat loopt echt. Wat ik ervan sjoerd had, dat stekt goed in je oor. De Kirstien Leeuwen, echt weer.